er is echt opletten dat geen mensen in het Vlaams beledigen, want het zijn hier kapot veel Belgen. Kijk, en dus mijn hotel is hier vlak om dat hoekje en daar waar dat die palmboom staat, daar is het strand. Dus dat is echt wel heel dicht. En daar heb je nog de winkelstraat en hier ook. Het is nu 8 uur 's avonds. En dus ik vroeg aan die mevrouw tot hoe laat zijn de winkels hier open. En zij zo 1 uur. En ik dacht, oké, die heeft mij niet goed begrepen. Ik vraag het zo nog een keer en het is dus effectief tot 12 uur, 1 uur 's nachts dat dat open is. En soms tot 2 uur zelfs op druk moment, dus what the fuck. Om dus al één iets te zeggen, is het enkel voor oude mensen? Nee. Nee mensen. De Douglas die open is tot 1 uur 's nachts. Ik bedoel, dat is al één reden genoeg voor te komen, dus ik vind het hier fantastisch. Nu al, door dat alleen al. Oké, stukje België, what the fuck. Oké mensen, kijk wat een grave powerbanks. Eigenlijk zou ik deze hier moeten kopen, met 15 euro. Ik ga er nog een nachtje over denken. 12 seconds later. Omdat hij pas bij de zakjes dat ik vast heb, ga ik hem kopen. En voor de collectie compleet te maken, ga ik ook deze sleutel langer meedoen. Lol, ik had ook nog nieuw nodig. En ook een nieuwe powerbank, dus het is allemaal niet erg. Oké mensen, voor vandaag ga ik stoppen. Ik ging gewoon de winkelstraat gaan verkennen, maar het is een beetje uit de hand gelopen. Het is nu trouwens 9 uur, dus je kunt gaan eten tot 10 uur. Dus ik ga nu gewoon naar het hotel gaan eten. Oké, ik ben terug op het hotel. Er is hier wifi, 3 streepjes, maar die werkt precies niet. Ik weet niet, ik zit dat goed te proberen. Allee, dat heeft 3 streepjes of zo, maar dat werkt niet. Het is hier kapot goede belichting. Ik heb hier gewoon een fucking softbox precies. Kijk naar mijn highlight. Wow. Jullie hebben al veel gevraagd ernaar op Snapchat zonder zelf te beseffen. Maar dus normaal gebruik ik altijd Mary Luminizer van de Balm. En dat is like 20 euro ongeveer, 19 euro en een kluts of zo. Maar ik heb hem besteld op AliExpress, 2 euro. En like, kijk, ik vind hem beter dan elke highlight dat ik al heb. Zelfs mijn duurste. Ik heb nog duurder ook. En ik vind hem kapot goed. Ik heb een andere keer ook zo'n highlight palet gekocht. En dat is echt extreem. Je kunt verblind worden. Maar dus mensen, AliExpress is kapot goed voor highlights. Ik zeg het u maar. Zoek niet meer verder. Koop hem gewoon daar. Ik moest me dus een uurtje bezighouden. Ik heb maar 20 minuutjes in de winkelstraat gelopen. Ik heb eigenlijk fucking lang staan praten met die mevrouw van de Douglas. Like, I made a new best friend. She's so cool. En ik heb echt leuke dingen mee. Ik was eigenlijk echt toon, want er zit één iets tussen dat ik echt zo leuk vind. Ik normaal niet koop, maar het is eigenlijk een soort van, een van de vele cadeautjes dat ik wil geven aan Pieter als hij terugkomt. En het is echt iets tof. Het is iets dat we samen kunnen doen en je zult er wel nog een foto van zien verschijnen op Instagram. Oké, dat is hier al allemaal slopen, dus het zwembad is daar en dat is de bar van het zwembad. Maar ik denk niet dat ik hier moet zijn voor het avondeten, want er zit hier niemand lol. Goed zo boven ben ik weer verkeerd gelopen. Als er hier een plakkaat dat zegt dat het maar daar is. Dus ik ben echt gewoon een idioot. Kapot dom. Oké, ik denk eigenlijk echt niet dat ik juist ben. Oké, die deur is op slot. Dat is een nooduitgang en dat is een kamer. Dus ik ben helemaal mis. Aha, hier is er nog een deur. Oké, dat zijn toiletten. Dat is een sauna. En dat is een fitnessruimte. Yes. Ik ben echt dom, denk ik. Oftewel is mij dat hier gewoon... Ah, het is beneden. Oké. Ja, ik kon dus geen Spaans. Wil dat zeggen, de beneden inkomhal. Planta, is dat inkomen? Maar het is ook planta. What the fuck? Alles is planta. Normaal zou ik zeggen, ik ga in de voormiddag shoppen en in de namiddag al de rest doen. Maar nu kan ik like, de hele dag niks doen en s'avonds gaan shoppen. Like, hoe zalig is dat hier niet? Ik ben dus in de inkomhal, maar like, ik vind dat hier nog altijd niks. Hier gewoon die balie. Ah, maar wacht, het is hier zo lekker half verdiept. Ik ga er langs sturen. Ah ja, oké, ik denk dat ik het gevonden heb. Oké, found it. Oké, het eten ziet er hier wel allemaal dik in orde uit. Het is massa's keuzes, ik denk dan dat de dessertjes zijn. Het ruikt hier ook echt immens hoe mensen het geen idee. En hier liggen er frietjes, fruit, koude pla, groentjes, nog fruit, nog van alles, wat fuck. Oké, dus ik heb spek met ei gepakt, frietjes, dat zijn de basic ding, dat eitje is ook basic. Dat is varkensvlees, is chapelure, dat is lamsribbetje gegrild, Spaanse ravioli, dat, wow, wacht, wat was dat weer? Ja, hondvis. Fuck, zeg niet dat dat... Oké, mensen, dogfish, is dat zeehond? Ja of nee? Als dat zeehond is, gaat mij kapot schuldig voelen. En dat is dan nog, ja, ik ben het al vergeten. Ik weet niet als jullie het bord nog een beetje memoriseren, maar hetgeen dat hier lag, die grote ravioli of zo, dat was kapot goed. Dat ei was ook echt goed.
Maar het beste, en ik hoop zo hard dat hij zeehond is, was echt die dogfish. Dat was kapot hoe dat smelt echt op je tong. Die andere ravioli was zo, maar ik ben een idioot dat ik er geen saus heb op gedaan. Ik kon recht staan, maar ik was te lui. Wat heb ik hier allemaal? Dat is, ja, taart. Lol. Meestal als chocomousse er mooi uitziet, is die slecht. En als die er lelijk uitziet, is die goed. Dus ik denk wel dat die lekker gaat zijn. Dat weet echt niet wat dat is. Ik denk dat het chocoladepudding is. En dan gewoon een stukje, denk biscuittaart. Ik weet ook niet zeker wat dat is. Een beetje ananas, een beetje appeltjes met muntsap erover. IJsje. En dus ik ga dat als laatste houden, voor als het niet lekker is. Ik ben verder vergeten film op het dinges. Het dessert was extreem goed. Ik ga beginnen bij die chocoladepudding. Want dat is het enige dat ik een beetje heb laten liggen. Die was, ja, het was dus inderdaad chocoladepudding. Die was lekker, die was echt goed. Ik had geen klachten, maar die was een beetje zwaar, want ik had al een beetje als laatste gegeten. Die chocomousse. Ja, het was anders dan mij dacht. En ik dacht dat dat zo super gesuikerd ging zijn, maar het smaakte, ik kan niet zeggen, allee, naar alcohol, ik weet niet, het zat een rare smaak in. Maar hoe meer dat je ervan had, hoe beter dat eigenlijk was. Chocoladetaart precies. Gewoon pure diabetestaart. Ik heb mijn diabetes 3 keer verdubbeld. Dat stukje chocolade dat daarin zat, was echt gewoon pure suiker. Die biscuittaart was zo'n, ja, lekker of dat een biscuittaart moet zijn. Die was kapot goed. Dat ijsje ook, die appeltjes en die ananas ook. En ik denk dat dat alles is dat ik gepakt heb, zeker. Dus bij deze, het eten was kapot goed. Nu mensen, ik ga wel zeggen, ik heb al met superveel mensen hier gesocialized. Don't stress, Pieter, het zijn allemaal wijven. Waar ik nu zat te eten, zaten er zo twee Engelse mevrouwen, zo denk, ja, iets eind de 40 of zo. Ze vroegen wat dat was. Dus ja, mijn sensor. Dus ik heel die uitleg doen en ze zeggen van, ja, men nog nooit gezien in Engeland, hebben ze dat nog niet. En we waren zo heel aan het praten. Echt goed gesprekje had ook. En ze er zeggen dat deze avond totaal ander eten is. Normaal is het elke avond iets super lekker, maar deze avond vonden ze het niet goed. En ik heb in mezelf gezegd van, wow, ik vond het nu like kapot goed. Wat moet dat dan niet zijn op andere dagen, als ze dat al slecht vinden? Die dogfish was echt goed. Maar ik heb dus aan hun gevraagd, dogfish, is dat like zeehond? En ze er zeggen, nee, dat is iets anders. Dus ik heb gelukkig geen zeehond gegeten, want ik vond het kapot goed. Dus ik ging me echt zelden voelen dat het een zeehond was. Dus 10/10. Ik vind het te vroeg voor te gaan slapen. En ik vind het nog te laat voor echt iets te doen. Dus ik denk dat ik gewoon een keer naar het strand ga wandelen. Gezien of het leuk is of niet. En ik ga ook wifi gaan fixen. Because I'm dying. Oké, blijkbaar moest je dus nog een aparte code vragen voor de wifi. Dus die heb ik hier nu. Ik ga die dan straks ingeven. En dan heb ik ze bij het wifi. Yeah. Oké, ik heb een super leuk juwelenwinkeltje gevonden. Dus ik heb nog een beetje cadeautjes mee. Echt leuke souvenirs en echt allemaal super goedkoop. Mama zou echt zot worden als je hier was. Ook hakken en zo. Echt fucking goedkoop. Dat meen je niet. Oké, ik heb dus nu langs de souvenirwinkeltjes gewandeld. En ja, het zijn hier echt leuke dingen, leuke bars en zo. Allee, leuk, ik weet niet, ik ben er nog niet geweest of zo, maar het ziet er wel tof uit van langs buiten. Kijk hoe mooi dat strand dus is. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien, maar daar is dat dus allemaal verlicht. En mensen, alsof dat nog niet leuk genoeg is hier. Kijk, ja. Oké, mensen, hier passeren we langs iets aparts. Oké, dat hebben we dan ook gezien. Oké, dus die dansende man dat je net hebt gezien, het is hier dus vol met zo'n dingetjes met dansende mensen. Het is hier echt wel veel te doen. De jonge mensen die zijn, het is hier alleen voor oude mensen, dat is echt niet waar. Echt niet. Ik vind het hier zelfs niet voor oude mensen. Ik bedoel, kijk, het is echt vol met zo'n ding. Het is hier echt tof. Het is gelukkig niet. Oh joh, mijn oor. Doe normaal. Het is hier kapot warm. Dus ik geef highlight af van mijn eigen. Ik ga nog een keer langs die homo passeren. Ja, leuk hè. Hé, maar dat is hier dus overal zo. Wallen Ex on the Beach cast of zo. Sowieso eentje dat hier staat te dansen, gaat daar nog aan meedoen of heeft daar nog aan meegedaan. Lol. Oh my god guys, er is Taco Bell. Het is hier kapot veel voor te eten, what the fuck. Mensen, ik ga echt niet liegen, maar Benidorm is zo zwaar underrated. Echt, niemand wil hier komen, het is hier zalig, what the fuck. Ik ga niet liegen, ik vind het zo jammer dat Pieter hier niet bij is. Dat zou echt leuk geweest zijn. Oké mensen, ik heb echt al serieus zitten kopen. Dat zijn souvenirtjes, kapot leuk. Had ze ook in het groot, maar ik vond die kleine lekker leuker. Zeker ook met de tekst dat erop staat. Want ik denk ook echt wel aan hem. I'm definitely not going to vlog in this position. Oké mensen, dus ik lig hier nu al super lang neer. Ik ben dus nu momenteel in de zee, hoor het niet? Shhh, kapot funny. Oh, sorry. Excuseer. Oké, als ik u net heb laten hielen, like de video. Het is nu momenteel 1:24. Nu ga ik gewoon slapen, want ik ben kapot moe. Morgen is een nieuwe dag. Morgen weet ik eigenlijk nog niet wat ik ga doen. Ik ga deze reis niet echt een planning maken. Normaal doe ik dat, maar ik ga dus gewoon opstaan, ontbijten. En ik ben nu eigenlijk wel een planning aan het maken. Ik wil jullie zeker bedanken al voor tot hier te kijken. Mijn eerste dagje Benidorm. Ik heb nog niet zoveel gedaan, maar
Ik denk dat je wel al genoeg informatie hebt voor te weten dat het tegendeel toch wel lichtjes bewezen is. Dat Benidorm niet enkel voor oude mensen is, maar ook echt voor jongen. Echt als koppel is het echt wel leuk voor hier te komen. Zeker als je zo graag uit gaat en zo, dat is dat hier echt ideaal. En niet veel mensen boeken blijkbaar nog met reisbureaus, maar ik ga eerlijk zijn, met je reis naar Portugal heb ik alles zelf gedaan en wij hebben ook veel betaald. Wij hebben vrij veel gechilled. Ik heb niet alles erbij, maar hier heb ik mijn ochtendeten, mijn avondeten. Ik had vervoer van de luchthaven naar het hotel. Dus een bus en een taxi. Mijn vliegtuigtickets, mijn hotel voor 3 dagen, mijn zwembad, fitness, alles inbegrepen. Het zijn ook veel mooiere hotels met de reisbureaus dan die fluthotelletjes dat je op Trivago boekt of zo. En ja, ik heb voor alles samen zo met mijn valies inbegrepen. Een valies extra van 20 kilo, dus dat is 20 euro extra. Iets van 646 euro betaald. Ik vind dat echt een goede prijs voor alles dat je hebt. Zeker dat eten is zo dik buffet en al. Je hebt hier echt massa's voordelen. Je betaalt ook voor de service. Wat zit ook echt op je gemak. Alles is inbegrepen met vervoer en al. Als dat zo kleine reisjes zijn en je kunt het, je bent veilig genoeg om met de computer te boeken. Like zo Parijs of zo Londen of zo. Ça va. Maar als dat echt zo een strandvakantie is en niet dat je zegt van ik wil een zwembad op een hotel, zoiets. Echt zo een chill vakantie, dan zou ik het echt wel met een reisbureau doen. Maar als dat zo'n citytrip is, zo, niet met een strand, dan ja, kun je dat perfect op de computer doen. Ah ja, ik ga nog één iets zeggen. Het is nu dus donderdag en zaterdag is er een meisje jarig. En dus zij had op mijn Insta-story gezet. Ik ben zaterdag 5 augustus jarig. Ik heb gezegd, ik weet niet zeker dat ik het kan onthouden. Ik ga het proberen te onthouden. En als ik het vergeet, girl, in dit geval wens ik u namens mij en al mijn kijkers een zeer gelukkige te late verjaardag toe. Maar geniet er toch nog van. Want in feite zijn je elke dag jarig. Want elke dag word je een dagje ouder. En ik zit hier eigenlijk massa's hard te roepen op mijn hotel. Maar iedereen leeft hier nog. Iedereen is hier nog wakker. Maar kijk, nu ga ik echt stoppen en gaan slapen. Want het begint echt heel moe te worden. Dus dank u voor het kijken. Volg me zeker op Instagram. Als je dat nog niet zo gedaan hebt, abonneer zeker op mijn kanaal. Like de video als je het leuk vond. Als je iets hebt bijgeleerd of zo. Of gewoon als je schrokken bent dat je vooroordelen in je stem dat totaal anders is of zo. Anyway, ik ga gewoon slapen. Alle linkjes staan hieronder. Bedankt voor het kijken. En ja, totdat ik er weer zie. Met of zonder man en een spring die staan te dansen. Goed? Tot de volgende vlog. Ja, misschien binnen een jaar of zo. Doei!